dank u wel. Hey. Met de intro. Jongens en meisjes, papa's en mama's. Het is tijd om te genieten van een optreden van twee heel bijzondere Pieten. Ik heb het over niemand minder dan Geraldo en Banket Piet. En zij hebben samen een waanzinnig liedje. De Cadeautjesfabriek. Zingen jullie mee? La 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 la. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sinti helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Ieder jaar is het hetzelfde lied. Redden we het wel of niet? Is er wel genoeg voor iedereen? Is er voldoende van in iedere kleur? Past dat ding wel door die deur? Was het nou van hout of toch van steen? Had ik dat paardje al geschilderd? Is die hamster niet verwilderd? Gaat die hele grote poes wel in die zak? Vraag het Geraldo of Banket Piet, is er iets met de cadeautjes? Lossen zij alles weer op met groot gemak? Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sinti helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Op dat lijstje stond een kapperskop met welke kleur haar erop. Wie weet waar de plakband nou weer is. En denk alsjeblieft om Sint zijn baard. Plak het nou niet op dat paard. Vorig jaar ging het ook bijna mis. Vergeet niet om heel goed te checken dat die plaspop niet gaat lekken tussen al dat andere speelgoed in die zak. Vraag het Geraldo of Banket Piet, is er iets met de cadeautjes? Lossen zij alles weer op met groot gemak? Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sinti helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Steek je handen uit de mouwen, zwaai ze heen en weer. Want we zijn niet meer te houden, wij gaan goed tekeer. Cadeautjes maken is de taak van elke Pieterbaas. Ook Geraldo en Banket Piet werken mee met Sinterklaas. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sinti helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sinti helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Ja, ja. Oh, Dank u wel. Dank u wel, dank u wel. Dank u, dank u. Als dik ik als Sinterklaas en stuur ik hem een kaart. Ik schrijf het hoe ik met me ga, de groeten lijkt zijn paard. Ik maak een soort van grapje over die zak van Zwarte Piet. Maar Sinti heeft het blijkbaar druk, maar antwoord krijg ik niet. Wanneer ik op vakantie ga en toch in Spanje ben, dan rij ik even bij ze langs omdat ik ze heel goed ken. Helaas, helaas, je zit nog thuis en soms een Zwarte Piet, die trouwens in zijn vrije tijd op opvallend bleekjes ziet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Elk jaar om 5 december krijg ik al een kleur.
Ik weet wat me te wachten staat, een schimmel voor de deur. Ik heb wat drank in huis gehaald, ontvang ze met een lied. Maar het ene jaar drinken ze wel, het jaar erop weer niet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Marsepein, pepernoten, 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 pepernoten. Suikergroen. Pepernoten, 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 pepernoten. Suikergroen. De pepernoten, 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 pepernoten. Taai, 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 taai. Pepernoten, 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 pepernoten. De beste vrienden van ons allemaal. Voor altijd en eeuwig, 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 altijd en eeuwig. Gul en royaal. Met paas drink ik aan Sinterklaas en stuur ik hem een kaart. Ik schrijf dan hoe het met me gaat en groet gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over die zak van Zwarte Piet. Maar Sint die heeft het blijkbaar druk, want de hand krijgt niet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Pepernoten, pepernoten! Het is te laat, het is te laat. Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet.